Lex had me gevraagd en had een idee om dit samen te gaan zingen. En ik dacht wel van, nou, maar ik ga er nergens... Ik wil niet optreden, dat kan ik niet voormaken qua tijd, maar ik wil het wel opnemen. En als Lex het om mij inzwaar, van dat het alleen kunnen opnemen en Er is niet mee naar de zoek cool. Nee, ja, Voor Hess een keer gestolen, hè? De Hess een keer naar de zoek. Dukken. Ja, maar op het podium. Ja, ook al een paar keer. Maar ik weet niet. Ik weet ook nooit meer wanneer het vastelovend het is. Erg, hè? Februari. Nog het laatste liedje klinkt en als straks nog hoest nog brengt, nog kosten weer, maar voor altijd samen stoot. Eigenlijk is het geen vastelovensliedje. We brengen het nou uit, maar eigenlijk is het liedje voor het ganse jaar. Ik is gewoon nog een beetje bemoeid met de tekst zetten, wat iets algemener kost te maken, dat het niet echt zo slomen op dat vastelovensfeest. Natuurlijk, we brengen het nou uit, maar het kan ook nog een huwelijk gedraaid weer. Of een afschiet. Of precies, als mensen afscheid van het leven moeten nemen. Dus het komt nou, maar het kan eigenlijk ook met Polsen en met Kerstmis. Twee nog maar een liedje.